Al meer dan 30 jaar trekken de Oranje-fans uit Margraten het Nederlandse elftal achterna. Maar dit jaar moet de vriendengroep helaas passen. Het is belachelijk dat die prijzen zo de hoogte inschieten. Voor de normale supporter is dat niet meer te betalen, dus ja, we hebben besloten dus om daar niet mee te doen en gewoon achter de tv te kropen toes. Een kaartje kost minimaal €153. En als Nederland de finale haalt, loopt dat prijskaartje op tot ruim €3.500. Ik vind het schandalig. Ik denk dat de FIFA zich de testen daarmee heel goed vult. En voor de rest, ja jongens, nee, het gaat nergens meer. Voor de normale supporter is het allemaal niet te betalen en ja, doen we niet mee. Klaar. De collectie van de Oranje-fans zal dus niet uitgebreid worden met souvenirs van het WK in 2026. Iemand die wel nieuwe aanwinsten kan scoren is Jeroen Klinkers uit Geleen. Ja, gewoon wel, ja. Dat is, ja, het oranje hart ligt toch heel diep bij mij en ook bij onze groep. Als Nederland de finale haalt en we zouden er winnen en ik zou er niet bij zijn, dat vergeef ik mezelf nooit. En dat is ook weer niet in geld te betalen, zou ik maar zeggen. En het klinkt heel raar, als dat een passie is wat zo zoveel jaar is. De ene gaat een wereldreis maken en dan geef het geld eraan uit. Ja, ik geef het dan door aan uit. Ja, het is wel geweldig allemaal. Maar het is natuurlijk toch jammer dat men zo allemaal moet missen eigenlijk door het verloren. Ja. Belachelijk. Ik had toevallig nog uit 94, 2K94. De helm kom ik nog tegen. Dat heb ik nog. Dus mijn gum moet voorzorg maar alvast doorgestreept hier met 2 plakbandjes. Vandaar, USA, we don't come.